Lieve bloggers, jullie laten elke keer de mooiste plekjes van Zuid-Limburg aan ons zien, maar er is een punt in de geschiedenis geweest waarop het allemaal heel anders had kunnen lopen. De vrijheid waarvan we iedere dag genieten kwam niet vanzelf. Die kwam wel letterlijk uit de lucht vallen, namelijk op 6 juni 1944, toen Amerikaanse en Canadese soldaten ons kwamen bevrijden van de Duitse bezetting. Jullie gaan vandaag een deel van de Liberation Route volgen en het verhaal vertellen van onze bevrijders. Jullie opdracht voor vandaag: zoek het graf van Joseph Fletcher Hill. Veel succes! Oké, we hebben even gegoogeld en die Liberation Route bestaat uit 3 punten. En we staan nu op het eerste punt. Dit is de plek hier in Mesh, vlakbij de Belgische grens, waar de Amerikaanse en de Canadese soldaten voor het eerst voet hebben gezet op Nederlandse bodem om ons te bevrijden. We staan op de tweede locatie van de Liberation Route en dat is het Eyewitness Museum in Beek. En ja, we gaan maar door het museum heen en we gaan het zien. Goedemorgen. Goedemorgen. Hi. Milan. Wij komen iets doen hier. Of ja, naar het museum. Dat klopt. Een bezoekje brengen aan het museum. Yes, wat kunnen we hier allemaal zien? Ik zal bij het begin beginnen. Jullie beginnen hiernaast in de filmruimte. Daar krijgen jullie een introductiefilm te zien over het verloop van de Europese Tweede Wereldoorlog. Daarna gaan jullie naar de zaal hiernaast. Daar staan enkele unieke items van het museum. Die zijn genummerd. En met deze kaart die om de hoek staat, kunnen jullie per nummer de beschrijving lezen die daarbij hoort. Oké. Als jullie de 2 ruimtes op de begane grond hebben gehad, op start, dan gaan jullie naar de eerste etage en dan gaan jullie het verhaal volgen van onze hoofdpersonage. Dit is August Zegel, de fictieve hoofdpersonage van dit museum. En vandaag gaan we meer te weten komen over zijn belevenissen in de oorlog. Nou, we zijn bij het derde deel van onze Liberation Route. En we zijn naar Margraten gereden en we gaan nu het Amerikaans Militair Kerkhof bezoeken. En daar hebben we dus de opdracht om op zoek te gaan naar een bepaald graf. Weet jij nog wie het was? Joseph Fletcher Hill of zoiets. Oké. Nou, gelukkig... Ken jij die? Nee, niet echt. Maar gelukkig staan er niet zoveel graven, dus dat gaan we zo vinden. Oké, we zijn aan het zoeken naar Joseph Fletcher Hill. Al een half uur of zo. Maar het zijn er echt zoveel. Zo ziet het eruit. Dus we gaan even hulp zoeken. Hij riep ons dat we daarheen moesten gaan. Heeft hij hem gevonden voor ons? Nou, we hebben het graf gevonden van meneer Hill. Kijk maar. Tada. Helemaal zelf, met een klein beetje hulp van de tuinman. En Leonie heeft even gegoogeld waarom nou juist dit graf. Ja, dit graf is dus het enige graf hier op de begraafplaats waar geen lichaam meer bij het kruis ligt. En dat komt omdat de Amerikaanse familie het lichaam terug heeft gevraagd. En dat brengt ons eigenlijk aan het eind van onze zoektocht. En als je nou meer wil weten over de Liberation Route, dan kijk je natuurlijk even op onze blog. En die vind je hier. Ja. Doei! Doeg!